enige die ik ken is Baby Rusland. Annie, dit kan ik niet lezen. Is het goed als ik alvast excuus maak? Ik voel dat dit die verkeerde kant op ging. Dit voelt als Ronnie Flex en Roxy Dekker. Is het goed als ik... Sorry. Ik weet de titels niet meer. Ja, deze weet ik. Dit is Milo van de Bankzitters. Wandgedrag. Ja, dat is toch een huisfeestje? Wamgedrag? Ja. Hebben we er nog hier? Wat doen we hier? Hoe winnen we je te lang aan? Kwartier hoef jou. En ik ben uit Ut beland. Ja, oké. Ja, dit is Bankzitters. Ja. Entourage. Nee? Hoe zijn we hier beland? 4:15. Hoe ben ik uit beland? Ja! Roxy Dekker. Hoe zijn we hier beland? Demi, help! Wat doen we hier? Hoe zijn we hier beland? 4:15. En ik ben uit beland. Aan de weg van Roxy Dekker en Ronnie Flex. Elke keer die had om een verhaal bij. Ze kennen die uit het verliezen. En nee, het kan me niet schelen. Nee, ze lieten maar koud. Dat is een moeilijke. Ik weet het net. Echt letterlijk nu wordt het afgespeeld. Oké, we gaan even wachten, mensen. Ik moet even luisteren. Nee, ik ken het niet. En nee, ze kunnen mij niks schelen. Nee, ik ben kaal. Ik zit een beetje mis, geloof ik, maar ik heb mijn best gedaan. Iedereen heeft wel een verhaal over jou. Ze kennen jou uit het verleden. Oh, beneden.